Wat moet jij doen, Sofie? We gaan pissen naar Saab. Wil je nu ineens ook gaan kakken? Wil je gaan naar huis? Wil je... Kom, ballen, stop met filmen. Stop met filmen, Waarom? Ik wil gaan kakken naar Hoe Saab. ga dan kijken? Dit maakt Waar? Op straat of waar? Op straat, daar in de hoek. Waar? Ballen, laat me met rust doen. Ojo. Balaf! Hier is ik ga. Ballen, vast. Wees Ik moet gaan kakken naar Saab. Ik kan er volgens mij niet meer in. Daar is een paal. Ben ik een hond of zo? Ik weet niet. Bal af! Stem mensen aan slapen. Oh, ja, roept, waarom roept je? Laat me roepen. Laat me roepen. Hoe ga je hier eens staan? Als iemand komt, snak je het ineens, we gaan kijken. Wees. Oh, daar was ik.